Zet jij in? Ja. Er is een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is waar. Dat vinden we allen zo. En daarom zingen wij blij, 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 blij. Hij leven lang, hoera, hoera. Hij leven lang, hoera, hoera. Hij leven lang, hoera, hoera. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hippiedepiep, Hoera! hippiedepiep, Hoera! hippiedepiep, Hoera! Uitblazen! Eerst een wens doen. Is het zo? Ik heb ook geen wens. Jawel. Iedereen heeft wensen. Kom op! Kom op! Ah,